Oh, hey, hoi. Hey, hoi. Hoi. Alsjeblieft. Oh, dankjewel. Taarten van Triater. Waar bakken we Joet? Wat voor taart bakst u? Nou, ik maak chocoladietaart. Want ik mag al zeggen voor wie de taart is. Nou, dat is mijn volgende vraag. Van waar bakst u ze taart? Nou, ik bak deze taart voor Ira Jutkovskaya. Oud artistiek lead bij Triater, van Triater. En Ira die is dol op chocolade. Dus ik dacht, ik maak een chocoladietaart voor haar. En waarom bakst hem speciaal voor Ira? Terwijl Ira ben ik begonnen, ik maar speel bij Triater en Jong Triater heb ik die. Dus toen ben ik als een jonge jongen van 18 kwam ik bij, nee, Jontje kwam ik bij Triater, die ik mijn Alversterdentocht. Oh, sorry, even roeren. Wat is Jong Triater ooit? Jong Triater is een interne acteursopleiding voor jonge Friestalige spelers binnen Triater die opleiden worden of ondervinding krijgen in het spelen eigenlijk. Dus lekker voor de deco. En misschien wel leuk om even te vertellen, want dit wordt chocoladetaart met tabasco. Dus ik ga iets flesjes tabasco hellen. Omdat Ira die is wel, die kan soms ook heel pittig wijzen. Heb ik heel veel verleerd. Maar ik dacht ook wel een beetje pit in de chocoladetaart dwaan. Dus ik heb wat tabasco hellen, dus dat komt er lekker in. Très bien. Oh shit. Iets te veel misschien, maar goed. Ach ja, wordt vast lekker. Wat had Ira voor die budgetten? Ira had heel soort voor mij budgetten. Die die echt een beetje wel aan de wieg van mijn carrière in de theaterwereld. Ja, en daarin had ze mij gewoon heel veel kansen om te spelen. Dus vlieguren te maken. Ik had wakker Jong Theater dienen. En ik nou ze net meer artistiek leider is, heb ik nog steeds wel gesprekken met haar. En waar ben je nou mee dwaande bij Triater? Ik ben nou dwaande met een voorstelling die het op Oerol speel je mij. Vanuit mijn nieuwe makerstraject, wat ik nou volg de komende 3 jaar nog binnen Triater. Maar ik mezelf ontwikkelen als maker. En daar begeleidt Tatjana mij heel goed in. En we groeien een beetje together in mijn makerschap, wat heel erg vet is. Is dat een grote droom van die om op Oerol te staan, maar die eigen vaststelling? Nou ja, het is wel echt heel erg, wel echt heel vet. Ik bedoel, ja, dat is gewoon wel een jongensdroom. Ik bedoel, ik ben ooit begonnen als liedjesjongen bij het amateurtoneel in Mokwar. En heb een vaststelling maken bij de Cedic. En met Ira trouwens voor het eerst bij mijn eerste vaststelling kwam te zien. En mij daar feedback op joeg. Wat diepe indruk maakte. Maar dat is wel, dat is gewoon super bijzonder. Dat is daar nou iets moois. Lomke van Romke. Waar gaan we aanst heen? We gaan dadelijk naar Mokwar en naar het Sluiske. Heel leuk. Wat bijzonder. Leuk. Er werd mij gevraagd om een taart te bakken voor iemand. Ik heb heel erg mijn best gedaan om te bakken. Ja. Maar eigenlijk was het de eerste waarvan ik dacht van voor wie wil ik een taart bakken is of voor mijn moeder. Ja. Wat gaat over mijn talentontwikkeling en waar ik nu ben. En ik dacht of mijn moeder. Maar ik heb ook een beetje een tweede moeder. En ik heb een chocotaart gebakken. Want, Ira en chocola, that's a very good combi. Ja, zeker. Dus, dat heb je zelf gemaakt? Zeker. Heel erg mijn best voor gedaan. Wow. Ja, en waarom hier? Hier was je afstudievoorstelling. Yes. En voor mij is dit ook Elfstedentocht, want die was natuurlijk ook in Hinderlopen. Ja. Dus ik ben hier veel op locatiebezoek geweest. En dat is eigenlijk waar wij voor het eerst hebben samengewerkt. Ja, inderdaad, ja. Dus ik kom daarin, jij zat vooral in Sneek, toch? In de kerk. Ik zat in Sneek, ja, bij Carina Croft. Alleen de auditie. Ja, de auditie hebben we met mij gemaakt, ja. En door jou en Marit en Elfstedentocht heb ik de hele Jong Theateropleiding bedacht. Ja, ik hoop dat we nog elkaar lang blijven zien en dat we nog een keer 17 jaar eraan vastplakken. Ja, je komt niet van mij af, hoor. Oh, gelukkig. Ik ben heel... Jij niet van mij? Nee. Jij mag me aansnijden. Mag ik aansnijden? Tabasco? Ja, lekker hè? Net dat vleugje. Ja,
Ik vond het zelf ook een erg goede keuze. Waar proost je hem op? Op de komende 17 jaar zou ik zeggen dat we nog vaak rondom een tafeltje, wherever that may be, zitten om het leven en het theater te bespreken. Dat zou ik zeggen. Mooi, over 17 jaar ben ik pensioengerechtigd, dus dan spreken we elkaar.